Binnen MySeries is het mogelijk om je volledige activiteitenlogboek, oftewel auditrail, te bekijken. Dit is afhankelijk van je type licentie en eventueel ook je gebruikersrechten binnen MySeries. Je gaat naar het poppetje toe en zie je hier activiteitenlogboek. In dit geval zie je alle acties die binnen het systeem worden uitgevoerd, zijn hier inzichtelijk. Wil je nou meer info daarover, kun je nog op het plusje klikken en dan zie je nog specifiek wat er is gebeurd. Data kan je eventueel exporteren naar PDF of CSV. Je kan de data van de afgelopen dag kijken, of gisteren, huidige week, of vorige week, huidige maand. Je kan ook in een speciale periode kijken. Dus als je zelf in een bepaalde periode iets wil terugbekijken, kan je eventueel nog een filter draaien op een bepaalde tekst of een bepaalde, in dit geval pak ik een serienummer. Specifiek hierop. En dan zie ik dus dat het op dit serienummer, wanneer die geüpdate is, wanneer die toegevoegd is, kan je dus hier terugzien. En dit is eigenlijk mogelijk met de audit trail binnen MySeries.